Welkom in Marta's atelier. Dit hondje is helaas niet meer onder ons en de baasjes wensten een pasteltekening als aandenken. Dus in deze video toon ik jullie het proces van het tekenen van een hond. Ik werk op Canson Mitaine Touch. Dit blad heeft een warm grijze kleur en Canson Mitaine Touch heeft ook een heel lichte korrel, waardoor dus het pastel op het blad kan ingrijpen. Ik heb dus de tekening op het blad aangebracht en ook een eerste laag pastel. Hier ben ik begonnen met het zoeken welke kleuren er zich nu in deze vacht bevinden. En naar mijn mening is dit een laag intens oranje. Als ik dus de kleurcirkel leg hier op de vacht van het hondje, dan zie je, dus dit is hier rood-oranje. Dit zou hier en daar ook wel kunnen. Dit is oranje. Dus dit gaat echt wel naar het oranje. En dat is geel-oranje. Dus hier in bepaalde gebieden zou ik zeggen, dit is geel-oranje. En dan hier vooraan aan de borst, dan zou ik zeggen dat het overgaat naar echt wel oranje. Dit hier is een warm wit. En ik heb niet echt een warm wit in mijn kleurengamma. Nu, ik heb eens gezien op internet en je hebt setjes speciaal voor de vacht van een dier. Maar voor 18 kleuren, heb ik gelezen, was dat ongeveer een €80. Dus €80 voor halve krijtjes. 18 halve krijtjes. En je moest voor een €120 bestellen. Dus ja, dat is wel heel veel om juist de kleuren te krijgen voor deze vacht. Dus ik probeer het op die manier, omdat je pastel ook wel kan mengen. Dan kan je ook nog eens zien welke tonale waarde deze vacht heeft. En hoe ga je dat bepalen? Wel, dit is hier een tonale waardeschaal. Bijvoorbeeld, ik wil de tonale waarde van dit gebied hier gaan bepalen. Dan leg ik dat daar gewoon op. Ik kijk met mijn ogen half toegeknepen door het gaatje heen. En dan ga ik dit gaan verschuiven. En wanneer ik geen verschil meer zie tussen het grijs en de kleur, dan is de kleur, of dan heeft de kleur deze tonale waarde. Dus ik zou zeggen, het zit ongeveer tussen die twee in. Dus een tamelijk lichte kleur van oranje. Dus want je ziet, als ik dan het zwart hierop leg, dan zie je echt wel heel goed het oranje van de vacht. Schuif ik echt erdoor. En hier wordt de vacht dus donkerder dan het grijs van mijn tonale waardeschaal. Dus het is donkerder. Dus dit is ook nog te bleek, dit grijs. En dan verschuif ik verder. En dan denk ik dat het wel deze tonale waarde heeft. Er is een verschil in bepaalde delen. Dus als ik zeg, dit hier
heeft deze tonale waarde. Als ik verschuif, dan zie ik dat dit stuk nog een tonale waarde lager zit dan de borst van dit hondje. Dan is de vacht ook nog laag intens van kleur. Als ik dit hier opbreng, dan kan je zeggen dit is hoog intens. Dit is een hoog intens oranje. En als ik daar een laag intens oranje naast zet, dan zie je hier het verschil tussen hoog intens en laag intens. Dan kan ik daar nog een hogere intensiteit bij zetten. Dit is dus een zeer hoog intens oranje, wat je dus niet kan gebruiken bij deze vacht, alhoewel deze vacht dus wel degelijk oranje is. Je moet dus gaan werken met een zeer laag intens oranje om deze kleur te bereiken. Ik ben nu een dikke uur verder en ik heb een tweede laag, dus dit is mijn eerste laag waar ik nog niet aan verder heb gewerkt. En dit is nu mijn eerste laag van het hoofd van het hondje. Ik heb wel, wat heb ik nog bijgenomen? Ik heb het hier in mijn hand. Dat is een rood of het neigt eigenlijk naar paars. Een rood paars. En dat heb ik wel gemengd hier in het oranje, omdat ik zie, dus hoe langer je kijkt naar iets, hoe meer je ziet natuurlijk, dat er wel iets van rood in de vacht zit. Dus dit heb ik ook ingebracht. Dan heb ik ook nog aan het neusje gewerkt, de ogen en hier aan de mond, of hoe zeg je het nu bij een hond? En dit heb ik gedaan met een pastelpotlood burnt omber. Dus omdat het heel klein is om bepaalde details te kunnen intekenen. En als je dat, je kan het eventueel doen met een krijtje, maar dan is het wel moeilijker en het is handig als je ook pastelpotloden hebt. Dus zoals je ziet, het is wel degelijk een geduldenwerkje. Je bouwt laag op. Dus probeer echt wel niet in één laag al je kleuren te zetten, maar bouw laag op laag. Fixeer, nog een laag, fixeer, nog een laag. Dat vind ik de beste manier om het te doen. Nu heb ik ook hier de achtergrond wat bewerkt. En ik wil de achtergrond zo eenvoudig mogelijk houden om dus de focus te leggen op het hondje. Hier ben ik begonnen met extra wit op te brengen, want zoals je kunt zien in de foto is hier een bepaald patroon aanwezig, die ik dus ook hier zal moeten inbrengen. Ik ben begonnen met krijtjes van Rembrandt en die zijn tamelijk hard. Om hier het wit te kunnen opbrengen ben ik overgeschakeld naar Sennelier, die zoals je kunt zien heel wat zachter is. Wanneer een pastel nu zachter is, dan geeft het wel direct
meer pastel af op het blad papier, zodanig dat het makkelijker gaat om over de eerstgelegde lagen heen te werken. Dus hoe zachter een pastel, hoe vlugger of hoe meer pigment het afgeeft op het papier. Dit is dan het uiteindelijke resultaat geworden. Ik heb hier nog wat aan de achtergrond gewerkt, aan de gradatie hier van de lucht. De bloemenweide wou ik er absoluut bij. En deze bloemen die verder van ons afstaan, heb ik wat wazen hergezet. Dan heb ik ook nog de tandjes en de tong bijgetekend. Ziezo, dit was het voor deze video. Hopelijk vonden jullie het interessant en tot een volgende dag.